and drink. Where do I need to go? Did you say living room? Okay, I will now go to the living room. Goodbye. Maar gaat weer naar de woonkamer. Realiseer je dat spraakherkenning eigenlijk heel lastig is. Want hij moet niet alleen één stem kunnen herkennen. Nee, hij moet eigenlijk iedere willekeurige stem kunnen herkennen. En verschillende commando's uiteraard. Maar als het goed is, moet u nu de ruimte gaan verkennen. Maar zoals ik zei, het is heel lastig om al die aparte taken die hij tijdens deze challenge moet uitvoeren te integreren. En daarom gebeurt het soms dat hij niet goed overgaat naar zijn volgende opdracht. Maar je kan verwachten over een paar jaar, de ontwikkeling gaat ontzettend hard.